Ander. Zien binnen. Wat zien binnen? Drugsbarones. Wie heeft ze allemaal verstopt? Ik heb dat niet verstopt, ik heb dat ordelijk bijeen. Ja, kijk maar. Maar het was wel niet de televisie. Niet op de televisie. Dat zit met je erin, hè? Ja, daar zit je gaat in. Kunnen van de Geugen zijn plezier mee doen. En dan wordt je cent. En dan werd allemaal gezet. Goed. Goed. En als ze toch gezegd dat ze dat van ons, als ze opbelt en dan zegt ze dat ze van de twee tangen hebt, dan krijgt ze korting. En de Maas. Oh, dat is terwijl ze een exemplaar uitkiezen om te proberen. Een zogenaamd present-exemplaar. Ja. Een present-exemplaar. 9. Maar wat is dat? We hebben van niet. Heb je niet? Nee, Wat was wel af? we hebben maar 8. Ja. Twee, nummer 2 van dit. De Schoenendreum. Het is wel onschuldig. We zijn een echte vastelavondsvierder, hè, gelukkig. Wil ze een razen of een witte? Maar goed! Als er voor een Schoenendreum is, dan geeft die pincet om erbij, ja? Die prinses. Ja, die kan zo zeggen. Twee van de prijs van de een. Wie van... Prijs van de een. Even twee van niks. Ja, dat is pas een Schoenendreum, hè?